De internationale drugstrafiek heeft een economische en sociale impact in Antwerpen. Als ze staan zo te dealen. Honderden miljoenen euro's drugsgeld komen aan de oppervlakte. Mooie kleding, je begint met dure etentjes. Veroordeelde criminelen zijn dankzij sociale media tieneridolen in Antwerpse wijken. Hij is een goed voorbeeld. Ja. De burgemeester wordt al maandenlang de klok rond bewaakt. 100% kunnen die nooit niet beschermen. Hè. Sommige ouders mijden bepaalde straten met hun kinderen. Zag je ineens dat eigenlijk de ene mes vast had en de andere aan het afdreigen was. Ze vrezen, net zoals vele handelaars, voor vechtpartijen en steekincidenten. En de veiligheidsdiensten voelen zich niet veilig. Wij beseffen zeer goed dat wij zeer grote risico's lopen bij onze job. Wat? Are you blind? Put off your clothes, man. Antwerpen wordt ondermijnd. Nergens in Europa vind je zoveel cocaïne in het afvalwater. De haven van Antwerpen is de grootste cocaïne-importhaven van Europa. De drugstrafiek zorgt voor onzichtbare criminaliteit die het leven in de stad aantast. Nederlands hoogleraar ondermijning Pieter Tops onderzoekt het fenomeen al jarenlang. Drugscriminaliteit, daar gaat enorm veel geld in om. En wat doet dat geld met een samenleving? Dat is eigenlijk de centrale vraag als het over ondermijning gaat. De laatste 5 jaar zijn de tonnages cocaïne die werden onderschept meer dan verdubbeld. Operatie Sky heeft heel wat gevolgen. Sinds de politie de geëncrypteerde berichten van de drugscriminelen kon meelezen, zitten de vangsten in een stroomversnelling. In het recordjaar 2020 werd er 65 ton onderschept. In de eerste 5 maanden van 2021 werd er al bijna evenveel ton getraceerd. De enorme trafiek heeft een impact op Antwerpen. De Antwerpse haven die wordt op allerlei manieren gebruikt voor de invoer van drugs. Mensen moeten ook allerlei beveiligingsmaatregelen nemen. Het leidt tot oneerlijke concurrentie tussen middenstanders. De criminele onderwereld beïnvloedt de gewone Antwerpenaar in de bovenwereld. Mensen die anders niet of veel minder waarschijnlijk in die georganiseerde misdaad zouden zitten, maar die nu ook denken van ja, jongeren of boeren of middenstanders. Van ja, als ik zo makkelijk zoveel geld kan meenemen, kan rapen, ja, dan ben ik ook een beetje een dief van mijn eigen portemonnee als ik dat niet doe. In het kader van operatie Nachtwacht controleert de douane al 9 maanden lang verschillende risicokaaien in de Antwerpse haven. Teamleider Peter brieft zijn 2 nachtteams. Doordat er jaarlijks tientallen tonnen cocaïne uit containers worden gehaald, is het elke nacht zoeken naar uithalers. Alles wat verdacht is, wat daar op dat moment ronddraait of dat rondloopt, dat moeten we uiteraard eens een keer onderwerpen aan de controle. Gewoon even snel vragen van wat doet u hier, wat is uw reden? En uiteraard, als er bepaalde elementen erop wijzen dat er verdachte zaken zijn, dan kunnen we verder gaan met controle van de bagage en van het voertuig zelf uiteraard. Alright? Oké, dan gaan we vertrekken. In het spoor van Roy en Jarne gaan we deze nacht mee op zoek naar drugscriminelen die via het uithalen snel geld willen verdienen. Aan de kadetten, daar ga ik zijn. De shift is nog maar net begonnen of de collega's spotten 2 verdachte personen aan de waterkant op amper 200 meter van het douanekantoor. Ze vroegen versterking van Roy en Jarne, want 1 persoon is sowieso een cocaïnegebruiker en ze vonden verdachte voorwerpen. De persoon gaf ook toe dat hij wel op regelmatige basis cocaïne gebruikte. Er zat ook een kleine weegschaal bij, dus dat kan inderdaad wel een indicatie zijn tot dealen van drugs. Roy vindt iets op een bankkaart. Residue of cocaïne. We vinden dan een bankkaart met wit residu op. Ik heb dan een swipeje genomen en dat kleurde blauw. En dat wil zeggen dat dat residu is van cocaïne. We gaan ook niks in het voertuig vinden, hè? Nee. Nu zijn we nog vriendelijker. Zit dit in het voertuig? Nee. Zeker niet. Ze vinden verder niets meer. Maar een zakje cocaïne verdwijnt makkelijk. Dat kan absoluut zijn als ze dat hebben weggegooid. Ze zaten aan de waterkant. Als ze collega's zien komen, is dat heel snel in het water gegooid. De verdachten hebben een verwarde uitleg. Maar de douaniers beslissen om het zo te laten en er volgen geen arrestaties. Er ontstonden deze keer geen problemen.
Niet alleen in de haven moeten de veiligheidsdiensten dag en nacht ogen en oren open houden. Ook in Antwerpse buurten voelen bewoners dagelijks de onderwereld. Hugo van de Leest woont in de Korte Zavelstraat, een drukke winkelstraat in het hart van Volkswijk de Zeefhoek. Hugo stoort zich elke dag aan de vele dealers voor zijn deur. Ze staan zo te dealen, zwingstegger, bij meneer van spreken. De onderwereld ondermijnt het veiligheidsgevoel. In mijn flesjes gooien, jongen. In mijn verkeersborden op elkaar als bekkers kloppen. Wat is dat dan? Een breskraag, dan pak je zo'n poltje in. Een stukje van fietsen. De politie is aanwezig, maar volgens Hugo staan ze er machteloos tegenover. Als de kerken zijn, dan is het direct weg, hè. Als ze een beetje in mijn flikken weg, dan komen ze terug. Heel wat zeefhoekers ergeren zich aan de vele drugsdealers, de drugshandel en het gebruik. André groeide hier op. Hier trekt het echt op niet veel. Als ik 10 keer een boten kan, ik word echt hier een aangesproken voor drugs te kopen. Zie je dat plan? Elke avond na de schooluren zitten ze daar. Op de bankje allemaal jointen te smoren. Iedereen weet dat, police weet dat. Maar blijkbaar werkt het beleid zo goed dat ze er geen aandacht aan besteden. Op een avond ga ik in gesprek met een paar tieners die er rondhangen. Ze roken geen joints. Ze luisteren wel naar muziek van Para Turk, een 25-jarige rapper en veroordeelde crimineel uit de Zeefhoek die ze persoonlijk kennen. Dealers onderhandelen, ze komen bij me wegen. Hij is een goede rapper. Ik heb mijn broer. Hij heeft veel geld en zo. Er zijn best wel wat rappers die zingen over criminaliteit. Maar Para Turk haalt realiteit en fictie voortdurend door elkaar. Dat was misschien deze videoclip waar hij echte wapens gebruikt. In Deurne Noord zingen tienermeisjes het nummer Kalashnikov mee. Kalashnikov. Kalashnikov. Tieners zijn actief op sociale media. En rappers als Para Turk ondermijnen via die kanalen klassieke normen en waarden. Onderzoeksrechter Theo Bijl ziet in de rechtbank de impact. Ik zie wel wat in mijn dossiers gebeurt. Jongeren worden op die manier overtuigd om als straatdealer ingeschakeld te worden. Dus dat is een heel, heel belangrijke vorm van ondermijning. Ik zal het zelfs een schoolvoorbeeld van ondermijning willen noemen. Hoe eigenlijk criminaliteit interfereert in, ja, gewoon in de samenleving. Para Turk toont niet alleen wapens. Dat is lekker. Jongens, pushen cocaïne of ecstasy. Dan krijg je daar ook les in. Ik krijg dat ook niet. Nee, en ik zie dat ook bij mijn broer. Ja, die is wel ouder misschien. Ja. Het is wel een slechte liedje, meneer. Cocaïne, dat is niet goed. Dat is niet goed, nee. Nee, cocaïne is niet goed. Stagvierondag. Hebben jullie ooit al een keer cocaïne gezien? Ja. Gezien? Ja? Ja. Ik heb de suikertijd. Is dit alleen stoer gedrag? Worden ze erdoor beïnvloed? Weten Antwerpse ouders dat heel wat tieners para volgen? Over zo'n zaken is tot nu toe heel weinig onderzoek verricht. Voor de promo van de videoclip Cocaïna haalt Para Turk in een korte vlog 10.000 euro tevoorschijn. Zonder verder context te geven, zegt hij dat hij die makkelijk heeft verdiend. Money on my mind, cocaïna, ik zeg je eerlijk, cocaïne is uit, ga nu streamen op YouTube, binnenkort op Spotify, en zo naar iedereen, je weet toch. Gewoon makkelijke 10 kop in mijn handen gehad, je weet toch. Wat daar het probleem is, is dat iets dat zo fout is, wordt voorgesteld als, of het is allemaal oké, veel geld hebben zonder voor te werken, is geen probleem, is cool. En op heel jonge leeftijd, zonder al te beseffen waar het eigenlijk over gaat, en dat is het gevaar er ook voor een stuk van die vorm van ondermijning, zonder echt goed te beseffen waar het over gaat, zijn ze al in het verhaal meegestapt. Cocaïne is geen probleem, drugs gebruiken is cool, veel geld hebben uit illegale activiteiten is top. De zogeheten illegale rolmodellen winnen het van de legale, meent hoogleraar Tops. De afgelopen 15, 20 jaar zijn mensen
die snel veel geld verdienen, ook in de reguliere wereld, zijn natuurlijk wel rolmodellen geworden. En ja, als je niet in de situatie zit dat jij in het normale bedrijfsleven of in het normale leven dat geld kunt krijgen, maar dat wel op een andere manier, ja, dan wordt dat ineens aantrekkelijk. Rolmodel Para Turk deelt op zijn platformen zijn mening over de maatschappij, over politie en justitie. Ze haten mij, snap je? De justitie haat mij, maar ik geef geen fuck, brada. Dit is wie ik ben. Gooi je middelvinger in de air, ik zeg je eerlijk, geef geen fuck om justitie. Fuck de rechtszaak en de rechterbroer, ik ben ook mijn rechterbroer. Fuck de rechter, ben de rechterbroer. Fuck de rechter, ben de rechterbroer. Hij bereikt zijn publiek voortdurend via sociale media. Zij was ook een keer live met hem. Ja, ik was samen met Paraturk live. Ja, dat doet het onzin. Dat je samen met hem live gaat, dat je tegen hem kan praten en dat hij terug kan. Is hij dan een voorbeeld voor mij? Het zijn kinderen, punt. Dus die denken niet na over de dingen waar ze echt over gaan. Ik vraag me of dat ze heel goed weten waar ze juist voor staan en waar ze juist achter staan. Een beroemd in Antwerpen, zoals. Hij is een goed voorbeeld. Ja. Een goed voorbeeld. Ja, goed voorbeeld. De Zeefhoek is een smeltkroes van culturen en kleuren. Dat trok epidemioloog Brecht Engelbeen, die al de wereld rondreisde, net aan. 8 jaar geleden kocht hij hier een huis. Het is echt een levendige buurt. Hè? En dat is ook eigenlijk hetgeen dat ons hier heeft aangetrokken toen we hier zijn komen wonen. In die buurt, is echt zo'n buurt met een hoek af. Komt echt... Mensen van overal ter wereld wonen hier. Er wordt vaak gezegd van Antwerpen, dat is zeker waar voor deze buurt. Maar dus nu, ja, we hebben een 4-jarige dochter en recent ging die op school ophalen. En wanneer ik terugkwam, ja, soms is het druk en dan moet je zo met je fiets tussen de mensen doorgaan laveren. En toen ik eigenlijk tussen twee mensen fietste, zag ik ineens dat eigenlijk de ene een mes vast had en de andere aan het afdreigen was. En dan, dat is niet een situatie waar je wil in terechtkomen met een 4-jarige dochter. Door het wijkondersteuningsteam werden er volgens de politiewoordvoerder tussen april en december vorig jaar 200 pv's opgesteld voor onder andere drugsverkoop en wapenbezit. Er waren tientallen arrestaties. Maar de dealers staan vaak de volgende dag weer op straat. Vooral het laatste jaar eigenlijk wat opvalt, is dat er heel wat mensen zijn bijgekomen die er duidelijk eerder niet waren. En komt zeker de sfeer zeker niet ten goede. Hugo was in februari de houding van de dealers beu. Dat is altijd zo'n 20, 15, 20 man. En die zijn altijd vlak voor de inkomendeur. En alle keren, als je van de winkel komt, of je zegt van wat, moet alle keren zeggen, mannetjes, maak ik eens binnen, laat ik eens passeren. En naar een wijk beginnen dat meug te worden. Naar een munt worden dat nog meuger. Maar dat was dus al van, wanneer is de tweede lockdown? Van oktober. Ja. Dus het is begin februari gebeurd. Dus oktober, november, december gaan het worden, dat is 4 maanden. En als je alle keren moet zeggen tegen die mannen, maak eens binnen. En ik had gezegd, ik had een tweede keer die een dag hebben. Het morgen is morgens om 10 uur dat ik van de winkel kwam. Dan stonden ze er al. En dan kwam ik van bij mijn maat. Ik was hier, ik had ook gewoon meedoen voor zo'n verjaardag. En ik kwam terug thuis. En van hier hetzelfde. Ik zeg, godverdomme. Ik zeg, kunnen jullie dan niet vijer gaan staan? Of gaan bij jullie thuis vergaderen? Waarom hier? En dan is er drie in de baai, zo echt zo, ja. Ga naar binnen. Daar is het van alle. De straat is van ons. Ja, en dan denk ik, wat gebeurt natuurlijk. Ik zit in de bovenkamer, ik had hier zo'n zeer zwaar tangen zo. Ik heb dat van de muur gepakt en ik zei, godverdomme, dat je nou niet mocht. Direct waren ze weg. Direct, allee, weg. Een meter of 10 afstand, hè. Ja, ik zal de politie bellen. Ik zei, bel de politie, hè. Dat wou dat lukken. Die waren hier in de onderwaarstraat. Juist... Een toer aan het doen, hè. Dat was ik graag, binnen de 2 minuten natuurlijk, die stonden neer. Hè. En dan deze mocht mij met de boekjes. Hè. Voor Brecht wordt er te weinig ingezet op zaken die er echt toe doen. De stad Antwerpen heeft heel zijn motorarsenaal vernieuwd, of er zijn panzerwagens. En hier, waar je echt duidelijk elke dag criminaliteit op straat ziet, merk je daar niks van, niks. Dat je denkt, waarvoor is dat dan om zo aan het voetbalstadion dat daar
wat in beeld ging zijn, of op de meerde wat een gepantserde notto te zetten. Allee. Hij denkt ook dat de overheid meer via straathoekwerk en via de wijkagent de ondermijnende criminaliteit zou moeten aanpakken. Ik zou denken, ja, het wil toch ook dat preventief gaan aanpakken, zo aanwezig zijn, een vriendelijke babbel slaan, echt zo ook het goed gaan vinden eigenlijk met, ik denk dus de handelaars waar ik mee spreek, die hebben niet altijd de beste band eigenlijk met de politie. De handelaars klagen al jarenlang de problematiek aan. Toenmalig gemeenteraadslid Bart De Wever voerde 9 jaar geleden campagne in de Zeefhoek. De N-VA kondigde op haar Antwerpse nieuwjaarsreceptie al een war on drugs aan. Heel veel drugs worden verkocht aan mensen die speciaal naar Antwerpen komen om dat te doen. Dikwijls ook uit Frankrijk. Moet mogelijk zijn om die te vereenzelvigen en ook weg te pesten, zodat ook de verkopers deze buurt verlaten. Vele jaren later staan in dezelfde straten waar toen de war on drugs werd afgekondigd, nog altijd kleine straatdealers klaar om hun voorbijkomende klanten te bedienen van wiet, hash en cocaïne. Voor visverkoper Imad is de maat vol. Een paar maanden geleden werd hij nog met een mes bedreigd. Er was een klant bij mij hier een stuk vis kopen. En ze gaat naar buiten en houden haar vastnemen. Ik zeg, ja meneer, wat jij doet, dat mag dat niet. En toen hij mij, ja, hij was mij aan het bedreigen met een mes. Hij heeft een mes gehaald van zijn rechterzak. Imad riskeerde zijn leven en voelt zich nu in de steek gelaten. Die hebben hem opgepakt. En ja, na twee maanden, denk ik, hij is vrijgelaten. En hij is terug hier in de straat, zoals ervoor, hè. Drugs verkopen. De dader verbleef na de feiten kort in de gevangenis. Hij werd nadien enkele weken onder elektronisch toezicht geplaatst, om daarna vrijgelaten te worden. Nico Volkerijk werkt voor het Neutraal Syndicaat voor Zelfstandigen. Hij komt op voor de lokale handelaars en was er jaren geleden bij toen Bart De Wever de war on drugs afkondigde. Nu maakt hij de balans op. Ik denk dat de war on drugs, dat we goed bezig zijn, maar dat we nog niet 100% zijn. Maar we zijn wel aan het stappen nemen. Maar ik denk dat er hier ook wel, ja, er moet weer meer gebeuren hier. Hè. Nico probeert een spreekbuis te zijn voor de handelaars. Het is alleen altijd spijtig en we merken dat ook met andere vormen van criminaliteit, dat zelfstandigen nogal eens snel geneigd zijn om dat niet aan te geven. Een handelaar die anoniem wenst te blijven, verwittigde meteen de politie toen haar man werd bedreigd door een klant. Die man die had zich meteen heel agressief opgesteld. Die heeft letterlijk een mes gepakt. Ja, het was echt letterlijk zo'n mes. En is toen maar een man hier achteraan gegaan, hè, met een mes. Hebben toen politie gebeld, politie is toen gekomen. Ik was hier niet op de zaak, maar weet je waar ik mijn man had gevonden? In de politiekom, die buiten. Omdat hij ook werd verdacht, ja, van jullie, daar is wel meer aan de hand. Diegene, omdat ze dan bezig waren met mijn man, is diegene kunnen vluchten. In september vorig jaar maakte Bart De Wever zijn balans op. De stedelijke war on drugs is eigenlijk een succes. Ik kan dat met de cijfers aantonen. De misdaad is in Antwerpen enorm gedaald. Wij waren na Charleroi de onveiligste grootstad. Wij zijn vandaag veruit de veiligste grootstad. Handtasroven, diefstallen, inbraken, dat is allemaal spectaculair gedaald. Ook dat is vaak drugsgerelateerd. We hebben ook meer dan 7000 arrestaties in het drugsmilieu gedaan met de lokale politie. Er zijn inderdaad veel arrestaties. Maar daarom kan je nog niet spreken van een succes, menen de handelaars. Als ze dan worden opgepakt, er komt gewoon een nieuwe groepje. Er vertrekt een groepje en er komt een nieuwe groepje in de plaats. En elke keer wordt het erger. Vorige maand stuurde een bron een video door van de zoveelste vechtpartij in de Korte Zavelstraat. In dezelfde straat werd 13 mei iemand in de rug gestoken. 2 dagen later werd 2 straten verder nog een man neergestoken. Toen de politie in de Bisschopstraat in Antwerpen-Noord toekwam, trof ze er een zwaargewonde man aan. Agenten dienden hem de eerste zorgen toe. Nadien werd hij met levensbedreigende letsels naar het ziekenhuis gebracht. Het parket onderzoekt de steekpartijen. Dagelijks zo'n ondermijnende criminaliteit meemaken weegt zwaar voor de handelaars. Hij kijkt soms naar mij, stalkt mij, begrijpt u, maar ik ben altijd voorzichtig. Hè? Dus, want ja, ik kan... Ja, bij wijze van spreken, om een slagen of dingen.
nog een andere keer met een mes bedreigen. Je kan van alles doen, hè. Maar ja, die hebben hem vrijgelaten, dus je kunt er niks aan doen, hè. De ondermijnende overlast van drugsdealers is zichtbaar in de Zeefhoek. De financiële ondermijning van de lokale onderwereld is niet zo zichtbaar, maar daarom niet minder groot. Hoogleraar Tops onderzoekt al jarenlang de financiële stromen van drugsgeld. Er zijn zoveel mensen die een graantje en meer kunnen meepikken. Omgekochte kraammachinisten, spotters, uithalers en ook corrupte vrachtwagenchauffeurs. En vergeet dan zeker niet de kleine en grote dealers. Elke lokale schakel verdient eraan. Een kilo coke, ja, dat doet zo'n 50.000 euro. Ja, dat is een enorme hoeveelheid geld. Op amper 5 maanden tijd werd ruim 54 ton onderschept. Dat is goed voor een straatwaarde van 2 miljard 700 miljoen euro. Een deel gaat naar het buitenland. Een deel blijft hier bij de Antwerpse drugscriminelen. Mooie kleding, je begint met dure etentjes, je begint met grote auto's, met grote huizen. Maar goed, op een gegeven moment moet je er ook een beetje mee uitkijken, want het valt nogal op. Drugscriminelen investeren in allerlei handelszaken zoals kapsalons, bruidswinkels, reisbureaus, telecomwinkels en horeca. Een bona fide handelaar getuigt anoniem. Als je iedere keer moet concurreren met concurrenten die geld halen uit criminele activiteiten of uit witwaspraktijken, ja, daar kun je niet tegenop. Zo'n praktijken ondermijnen onze economie. De Nederlandse overheid pakt dit strenger aan dan de Belgische. Nederlandse drugscriminelen betalen daarom met hun cash aannemers die er op hun beurt illegale werkkrachten mee uitbetalen bij ons. Aannemers uit Nederland komen dan naar hier en die betalen dan met cash geld. En dat gaat niet over 10.000 euro, dat gaat echt over grote bedragen. Chris Meskens werkt op de cel voor financiële informatieverwerking, kortweg de CFI. Op een geheime locatie onderzoekt hij voor de federale overheid, samen met zijn team van analisten, zo'n witwastechnieken. We hebben dus gezien dat de ene kant de berg cashgeld van de illegale drughandel gecompenseerd werd met de nood aan cashgeld van de personen die mensen clandestien te werk stellen. Hoe gaan ze dat eigenlijk compenseren? Door valse facturen te sturen tussen vennootschappen, gelinkt in enerzijds aan die illegale werkers en anderzijds aan die drughandelaars. De CFI krijgt meldingen binnen van verdachte transacties via banken, notarissen en vele andere instellingen. Het totaalbedrag van alle gemelde verdachte transacties voor illegale drugshandel samen was vorig jaar goed voor 59,07 miljoen euro. Niet weinig. Maar het valt op dat er al jarenlang een groot verschil is tussen wat er wordt gemeld enerzijds en de waarde van wat er onderschept wordt in de Antwerpse haven anderzijds. Volgens Chris zouden de parketten meer dossiers kunnen onderzoeken. Ik denk dat de urgentie in eerste instantie zit nu op niveau van parket, van financiële magistraten, van politie, van financiële onderzoekers en dan pas op niveau van de CFI. Justitie en politiediensten hebben te weinig financieel onderzoekers, zegt Theo Bijl. Hij schreef net een boek over financieel rechercheren. Daar zie je dat er zowel op het niveau van politiediensten die uiteindelijk moeten starten met die meldingsverslagen en op het niveau van de parketten, maar ook op het niveau van de rechtbank, veel te weinig expertise, maar ook veel te weinig capaciteit is om die zaken op een adequate manier aan te pakken. Het plukteam van de lokale en federale politie boekt eerste resultaten in Antwerpen. In diezelfde strijd zijn 32 malafide restaurants, telecomwinkels en autoverhuurbedrijven in Antwerpen gesloten. Op 3 jaar tijd legden de onderzoeken naar die handelszaken 6,6 miljoen euro aan fraude bloot. De winkels zijn vaak dekmantels voor drugshandel. Laten we er nu van uitgaan dat die 32 zaken enorm veel is. Zo wordt het ook een beetje verkocht. Dan is mijn eerste vraag als financieel onderzoeker en expertise in die materie, van ja, hoe komen die 32 handelszaken daar? Dat wil zeggen dat men daar gedurende jaren niet naar gekeken heeft.
Het probleem lijkt er niet kleiner op te worden. Dat beeld van een dijk waarbij dat je je vinger steekt tegen het water dat langs de ene kant aan het incijpelen is, maar je krijgt 4 gaten rechts van u, dat is wat wij meemaken in de strijd tegen witwassen. Er circuleren enorme bedragen in de Antwerpse drugscene. In de haven zit je aan de bron. Hier werken meer dan 60.000 mensen. Dag en nacht gaan er havenarbeiders, security en vele anderen van en naar hun werk. Een sporttas met cocaïne is snel meegenomen. Ook al is de firma gekend, toch willen douaniers Roy en Jarne de wagen aan een kort onderzoek onderwerpen. You coming from parking there? No. What are you doing? I'm working. Okay, and what kind of work do you do? We're cargo surveyors. Okay, do you have papers of the car? Drugscriminelen infiltreren steeds vaker in de haven. Ze kopen havenpersoneel om voor duizenden of tienduizenden euro's. Of ze volgen zelf een opleiding en glippen door de mazen van het net. Daarom is het belangrijk veel controles te doen. It's okay for us. You can go on with your work. Okay, bye-bye. Roy en Jarne controleren tientallen wagens en personen per nacht. Goedenavond. Goedenavond. Ik ben aan de lijn, oké, ça va. Okay, ja. Oh ja, ça va, geen probleem. Yo. Vaak hebben de mensen een logische reden om er in het midden van de nacht rond te lopen. Soms is dat niet het geval. De collega's hebben een verdachte man opgemerkt, mogelijk een uithaler. Er is een persoon gesignaleerd, helemaal in het zwart. Met ook zijn kap, zijn hoodie op. Die dan in de buurt van de Noorderlaan oversteekt naar de weg van de kaaien. Roy gaat op zoek naar de verdachte persoon. Er is iemand gezien hier. Helemaal in het zwart, met een zwarte hoodie. Op dit uur, op deze plaats. Deze plaats, vertel. Ja, dat is hier de grote oprit, afrit naar de autostrade richting... Alvorens, er komt hier net een Porsche tegen de richting ingereden. Over. Begrepen, ik ook De bestuurster van de Porsche vroeg niet in beeld te komen. Roy vertelt ons hoe het verder loopt. Ze hebben gevraagd waarom ze hier is. Ze heeft daar niet echt een fatsoenlijke uitleg voor. Dus normaal gezien is de politie ook onderweg naar hier voor verdere controle. Ze blijkt niet in het bezit te zijn van drugs en kan beschikken. Een paar uur later komt Roy om 2:30 s'nachts de man met de hoodie tegen. What are you coming to do here? I was looking for a bus, but I think it's wrong direction. You were looking for a bus? Yeah. And you're coming from Burger King? At this time? Yeah, it was closed. Yes. Mm-hmm. Hij is gekend voor eerder in april een diefstal. Voor de rest niet echt eigenlijk. De verdachte wil niet veel kwijt. Even later hebben de collega's iets gevonden aan een beveiligingsdraad vlakbij. Er hangen witte pleutjes zo van die... Deze draad. Van een draad. In de draad achter ons van de kaai, daar zijn inderdaad pluisjes, zo stof gevonden. Zijn jas is helemaal kapot, zijn broek is helemaal kapot. Die pluisjes kunnen eventueel wel van zijn jas zijn, maar ja, het is heel moeilijk om dat met zekerheid te zeggen natuurlijk. Daarom willen de douaniers zijn kledij controleren, maar hij heeft geen zin om in de combi te gaan. Is er een probleem? Problem? We never have problems. Can you take off your jacket? Jacket. Please. Take off your jacket. Sir, hey. Again. Oh. Put it off. No, why? Because we need to check you, man. Yes, you check, sir. Yeah, better check you. Blind? What? Are you blind? Put off your clothes, man. We're talking with you with respect, okay? Put it off. Take off your jacket. I want to see your jacket. Uiteindelijk begint de man mee te werken en toont hij zijn jas en wat later zijn broek. Daar zit geen drugs in. De douaniers hadden, waar hij daarnet was verdwenen, wel nog iets anders gevonden. We hebben, waar dat hij daar straks gezien is, ook een papiertje gevonden met containernummers. De collega's zijn nu aan het zoeken op de kaai of dat er die container hier effectief staat. Dat bleek niet het geval. Of de man effectief een uithaler is, kan niet bewezen worden. Er zijn ook nog andere functies. Kan eventueel ook gewoon een spotter zijn. Iemand die komt kijken waar kan ik de draad over, waar zijn de
zogezegd zwakke plekken. Waar kom ik het snelste weg? Deze situatie escaleerde niet en er volgde geen arrestatie. Een sporttas coke van 25 kilogram is meer dan €1 miljoen waard. Elke shift zien Jarne en Roy verdachte bewegingen. In iedere donkere hoek, achter elke container of vrachtwagen, kan een drugscrimineel met een sporttas verscholen zitten. De douaniers kunnen niet overal tegelijk zijn en er zijn veel drugscriminelen die snel geld willen verdienen. Wij beseffen zeer goed dat wij zeer grote risico's lopen bij onze job. Het gaat al vaak over tonnen, honderden kilo's tonnen, over veel geld. Tot nu toe vielen er tot zover bekend geen doden bij de veiligheidsdiensten. We weten wel dat de drugscriminelen zich steeds meer en beter bewapenen met oorlogswapens en munitie. Eind vorig jaar werd in Antwerpen een wapenopslagplaats ontdekt. Een arsenaal oorlogswapens, meer dan 20 kalasjnikovs en zo'n 10 handvuurwapens. Voor minder dan €3000 koop je een kalasjnikov in de Antwerpse onderwereld, zegt wapenexpert Niels Duquet. En dat is voor drugscriminelen peanuts. Wapens zijn instrumenten voor criminelen en zorgen voor aanzien en zijn ook relatief makkelijk en steeds makkelijker te verkrijgen. Je ziet dat automatische aanvalsgeweren zoals kalasjnikovs makkelijker beschikbaar worden. Je ziet ook dat ook voor de kleinere criminelen die op straat drugs beginnen te dealen zelf, dat die ook wel relatief makkelijker aan handvuurwapens geraken. Met als gevolg dat je een soort van vicieuze cirkel krijgt van wapentrafiek en wapengeweld in dat drugsmilieu. Bart is voorzitter van de vakbond NUOT, of de Nationale Unie der Openbare Diensten. Hij is al 20 jaar douanier en wil zichzelf en zijn collega's beschermen. Hij ontdekte persoonlijk al tonnen coke in de haven en wil als vakbondsman de toenemende druk binnen zijn dienst aankaarten. Dus de douane wordt meer en meer een deel van het veiligheidsbeleid hier in België. Wordt er ook meer en meer voor opgevorderd. Maar we zien geen stijging in het personeelsbeleid, in het personeelsaantal. Integendeel, het aantal personeelsleden bij de douane is de laatste jaren gevoelig ingekrompen. De risico's worden steeds groter. Hij illustreert het met een voorbeeld uit juli 2019. Twee drugsuithalers komen vast te zitten in een snikhete container met steenkoolbriketten waar ze cocaïne moesten uithalen. Uit vrees voor hun leven belden ze zelf de politie. Eerder contacteerden ze ook al hun opdrachtgevers. Uit uitgelekte gesprekken daarvan bleek dat hij vanuit de bende de opdracht gekregen had: stuur ons een foto door van de lading en dan komen we jullie halen. Nu, als we op dat ogenblik weten dat de politie voor de deur van die containers staat en dat die bende op dat moment zich sterk genoeg voelt om een uitspraak te maken van: als jullie een foto doorsturen, dan komen jullie halen, dan kunnen we ons gerust voorstellen dat die mannen dat met geweld gaan doen. Bart vreest voor de toekomst. En dat gaat ooit gebeuren. Daar zijn we zeker van. Het is natuurlijk zo, op het moment dat de drugsmafia meer en meer gaat belaagd worden door politie- en douanediensten, dat die zich op termijn ook anders gaan opstellen naar die politie- en naar die douanediensten. De vakbondsvoorzitter ziet steeds grotere belangen in het Antwerpse drugsmilieu. Vaak moeten uithaalders ladingen die miljoenen waard zijn traceren en uithalen. Er zat naar verluid 1 ton cocaïne met een straatwaarde van €50 miljoen in de container die 2 jaar geleden werd onderschept. Dat bleek niet genoeg voor de bende om de uithalers te bevrijden. Maar wat was er gebeurd als een lading van 11 ton was onderschept, zoals laatst in april? Of 5 ton, zoals begin deze maand? Op een bepaald ogenblik kan ik me gerust voorstellen dat een uithaler die in het nauw gedreven wordt en die zulke wapen tot zijn beschikking heeft, dat hij dat gaat gebruiken tegen de douaniers of tegen de politiediensten. Het taakpakket van een douanier is door de war on drugs op relatief korte tijd helemaal veranderd. 10 jaar geleden wist men op voorhand dat we niet zoveel risico hadden om met criminelen in aanraking te komen. Nu heeft men iedere keer, iedere shift, dit risico. De criminelen hebben oorlogswapens ter beschikking. Maar de handvuurwapens en machinegeweren van de douane zijn maar voorzien van kaliber 9 mm. Dat is verouderd materiaal. Die munitie heeft een bollepunt en is veel minder effectief dan de munitie van de kalasjnikovs. Die kalibers die zijn, wat ons betreft, voor de werkzaamheden die nu moeten gebeuren, out of date. Dus die zijn niet performant genoeg. We mogen ook niet vergeten dat de tegenpartij, in dit geval het criminele milieu, ook beschikt over kogelwerende vesten.
Die zijn ook al bij invallen en bij acties al meermaals aangetroffen, dus die hebben die. Drugscriminelen willen niet per se slachtoffers maken, maar ze willen wel snel weg. En we weten bijvoorbeeld dat Kalashnikovs vaak gebruikt worden, zeer instrumenteel, als een wapen om mee te kunnen gaan vluchten. Als je effectief op zeer korte termijn heel veel kogels kan afvuren richting de tegenstand, dan kunnen zij niet reageren en kan jij met je kompanen vluchten. En dan kunnen zo'n kogels natuurlijk ook wel verdwalen en mensen raken. Degenen die de drugswereld bestrijden, voelen steeds meer dreiging. Sinds maart is de bedreiging van de burgemeester aan de oppervlakte gekomen. Een lid van de Borgerhoutse drugsklan, de Turtles, zou geprobeerd hebben jongeren te overtuigen een molotovcocktail naar de woning van de burgemeester te gooien. Eind mei werd een gewapend commando klemgereden door de politie. Op minder dan een kilometer van het huis van Bart de Wever werden 5 Limburgers aangetroffen met de Kalashnikov en 2 handvuurwapens. Eerst werd een aanslag op de burgemeester vermoed, maar die hypothese werd later weerlegd. Onderzoeksrechter Theo Bijl weet waarom er gedreigd wordt in dat milieu. Hij ziet vaak dezelfde ondermijnende technieken terugkomen. De belangrijkste instrumenten om bepaalde mensen mee te krijgen in een bepaalde weg die ze liever niet inslaan, is net dat geweld. Is geld en is intimidatie. Dat zijn de 3 sporen waarin je ziet dat mensen gemanipuleerd worden. In december 2019 werden er, vermoedelijk door daders uit het drugsmilieu, 3 woonsten beschoten in Deurne. Het is opnieuw prijs in Deurne. Politieagenten en labo voeren een sporenonderzoek naar de dader deze ochtend. Rond 4:30 schiet een man 6 keer met een handvuurwapen op een appartement. Dit appartement wordt die nacht ook beschoten. De dader vlucht daarna weg richting Herentalse Baan, wat verderop, waar even later ook 5 keer wordt geschoten op een appartement. Ook burgemeester Bart de Wever, die aan de overkant woont, heeft die schoten gehoord. Marco woont in het beschoten appartement recht tegenover het huis van Bart de Wever. Voor hem is de beschieting van toen een raadsel. Ik ben 100% zeker dat ik niks met drugs of dergelijke te maken heb, maar ik heb wel 3 kapotte ruiten gehad. 100% kunnen die nooit niet beschermen, hè? Want er is altijd een moment dat, hè, en de vijand is altijd meer doordacht dan het slachtoffer. Dat is het. Heeft een impact op de buurt. Eigenlijk hebben wij ook heel veel schrik, want onze kinderen zijn allemaal, hè, hier in de buurt. School is dichtbij en die spelen op straat. Wij zijn eigenlijk niet gerust. Hoeveel invloed heeft een onveiligheidsgevoel in de buurt op je persoonlijk of professioneel leven? Vlak over de grens met Nederland werd 4 jaar geleden onderzocht hoe burgemeesters reageren op bedreigingen. In de provincie Noord-Brabant werden 40 burgemeesters bevraagd. 10 van hen vertelden dat ze al werden bedreigd. Een auto en een gemeentehuis brandden al uit. Volgens Nederlands hoogleraar Tops is er bij bedreigingen van lichte aard wellicht geen probleem. Burgemeesters zeggen altijd dapper dat dat geen consequenties heeft voor de beslissingen die ze nemen. Op het moment dat die bedreigingen zich ook uitstrekken over familieleden, ja, dan wordt de werkelijkheid toch anders. En daar is niet veel voor nodig. Dus een eenvoudig berichtje van wij weten op welke school uw dochter zit. En als er dan vervolgens ook nog iemand aangetroffen wordt voor zo'n school, ja, dan schrik je natuurlijk wel. En dan zijn er andere maatregelen nodig. En dan strekt het zich ineens ook uit, niet alleen over jouzelf, want jij hebt nog gekozen voor het vak, maar dan strekt het zich ook uit over mensen die daar niet voor gekozen hebben. En dan wordt het heel ingewikkeld. De onderwereld is groot en machtig. Ze doen er alles aan om niet op te vallen. Georganiseerde misdaad van een hoog niveau. Wordt daar geweld geschuwd? Uiteraard wordt daar geen geweld geschuwd. Is dat geweld zichtbaar? Het is zichtbaar op het moment dat, ik noem het nu een beetje populistisch, granaten ontploffen of er geweerschoten zijn. Is dat altijd zichtbaar? Het is niet altijd zichtbaar, maar het is wel aanwezig.